Kroeks. Een van de meevallers tot nu toe bij Willem II. De aan de rechterkant opererende Jordi Kroeks die hier voor de tweede keer de bal heeft. Dat is een goede voorzet, helemaal vrij. Nou, dat had nogal meteen de treffer moeten zijn. Valkenburg in vrije positie, ja. Dat moet toch meer zijn dan dit. Dat is een beetje kort teruggegeven. Nou, dan valt de speler van Groningen in de 16. Nijhuis kijkt er niet naar. Omdat er een tackle van iemand van Willem II te laat is. Maar hij zal wat pijn ook. Ja, het is domweg te laat. Maar Nijhuis keek de andere kant op. Een goede paas nu van Larsen. En daar zat een goede mogelijkheid voor Van Weert. Tibbeling. En als dit mag, dan is het gewoon een bal op de lat van Nemišević. En die bal die binnen blijft. Het is niet de eerste keer dat Groningen daar dreigend is. Hier is de Bosnier de enige die oplet. En hij tikt de bal met de binnenkant van zijn voet nog bijna in het doel. Maar hij plant bovenop de lat. Simanga, dat is een aardige beweging. Dat is ook een niet onaardig schot, dan heeft Willem II pech. Ja, dat had, zoals dat zo mooi heet, een beter lot verdiend. De poging van Ojo. Geweldige dreeftrap en nog aangeraakt op pad. Abu Bakar. Krijgt de bal terug. En dan met de voet gered door pad. Goeie aanval van Willem II daar aan de linkerkant. Goed doorgesneden. En pad weer. Min of meer bij toeval. De poging van Heerkens dan. Goed werk van Ojo. Heeft Kroeks weggestuurd en die heeft veel ruimte. En die heeft overzicht meestal. En dit had toch een treffer moeten zijn. Ook Betje stuit. Dit is een goede aanval van Willem II. Wat kan je nog meer doen? Moet Van der Looy wel haast denken. Ja, beter afwerken. Want dit is niet de eerste mogelijkheid voor vanavond. Zo. Ga door, ga door! Jordi! Dat is niet zo heel erg leuk. En dan kan je het beste dit doen. Ook Betje werd door de benen gespeeld door Jensen. Maar haalt de bal dan vervolgens terug. En levert dat de Willem II nog iets moois op ook. Dat zou helemaal fraai zijn. Poging van ook Betje is dan schamel. Simanga. De bal is aangeraakt. Ja, dat levert toch een aardige mogelijkheid op uiteindelijk. Kroeks probeert het in één keer. Tibbeling. Tibbeling, half gestruikeld en het schot is al heel slapjes. Ook Betje. Kali. Higgs. Kroeks. Ja. En nu zit hij er wel in. Het duurde even. Haaien, de invaller, komt de bal in. Eerste instantie tegen het doelman aan, maar tikt hem er dan overheen. Over de lijn. En in de 66e minuut komt Willem II op voorsprong gezien het aantal kansen. In de wedstrijd is dat ook wel verdiend. Zijn eerste doelpunt voor Willem II. En de ruimtes komen er voor Willem II. Kali kan Kroeks daar binnen houden.
Lambert. Mee komt weer Heerkens. Koekstam met die snelle voorzet. Aangeraakt door Schuurman. Mooi hoor. Scheelt niet zo heel veel. Maï. Met wat aardige beweging. Maï nog een keer. Balletje naar Davidson. Maï. Maï en dan de redding van Lamprou. En die heeft dan wat geluk in tweede instantie. Nou, het loopt goed uiteindelijk. Leek daar een heilloze missie, Surlot. Maar nog altijd is Groningen in balbezit. Met Hatenboer. Daar is Davidson. En uithaal is niet onaardig. Lamprou kan staande de oplossing bieden. Schuurman en Davidson met een goede ingreep. Op het moment dat dat ook even moest. Van der Looij boos, want te veel mannen blijven dan hangen. Waardoor Groningen weer kan komen. Davidson, slechte voorzet. Jensen. Doorgekomen van Weert. Van dichtbij zit 1-1. Ja, dat is een goede aanval van Groningen. Dan heeft Willem II maar even kunnen genieten van de voorsprong. Balletje van achteruit is van Jens van Weert. Belangrijk, geen buitenspel. En dan is Maï heel erg vrij. Tikt hij de bal langs Lamprou. Groningen op zoek naar meer. Van Weert, kijk eens hoe weinig dat scheelt. Lamprou zit er nog aan. Bijna staat Groningen op voorsprong. Heerkens, ook veel energie. Richting de laatste 5 minuten. Maar wat nu? Schuurman, goed de bal teruggelegd. Ook Betje. Haaien. Heerkens nog. Dat is toch geen onaardige aanval hoor. En die bal blijft er hangen en die ligt hierin. Willem II op voorsprong voor de tweede keer. En ook Petje is te maken. Ja, er wordt toch niet ingegrepen door Groningen bij die hoge dwarrelbal. De voorzet van Heerkens. Gaat het dan toch gebeuren voor Willem II? Ik denk dat Pat hem over de lat heen wil slaan. Maar tegen de lat aan slaat, waardoor die bij ook een beetje terecht komt. Ja, ja. Het is nog altijd aan de scheidsrechter om te bepalen hoe lang afhoudt. Maakt niet uit, het is afgelopen. Willem II wint voor de eerste keer dit seizoen thuis. En voor de eerste keer sinds lange, lange tijd, sinds 13 duels. En dus heeft Willem II nu na 11 wedstrijden 10 punten. En dat is 1 punt meer dan Groningen.